met 5 graden Celsius op de thermometer en een koude wind. Was er wel degelijk sprake van een winterfeest. Toch weerhield dat een groot aantal kinderen en hun ouders of grootouders er niet van om vol enthousiasme naar het park te komen en mee te doen aan de spelletjes als ijspegel vangen, een ritje op de rodeo-eland, of lekker te springen op diverse springkussens. Voor de inwendige mens was er in het paviljoen verwarmde chocomel en ertessoep verkrijgbaar. Je bent even aan een boterham toe inmiddels. Ja, ondertussen wel. Moet ook gebeuren tussendoor. Het winterfeest was van 12 tot 4 uur. Maar even leek het erop dat het om 3:30 al afgelopen was. Plotseling viel de stroom uit. Alle door lucht aangedreven attracties vielen als kaartenhuizen in elkaar. Maar gelukkig was de stroomstoring weer snel hersteld en kon het winterfeest weer doorgaan tot 4 uur. Ook voor creatieve workshops was veel belangstelling. Deze werden druk bezocht en meest uiteenlopend. Prachtige en lekkere creaties gingen mee naar huis. En voor wie is die straks? Weet niet. Dankzij de inzet van vele vrijwilligers kan de 3e editie van het Winterfeest als een succes worden bestempeld.